Vertel maar, vertel maar, vertel maar. Vertel die avonturen nou maar op. Vertel maar, vertel maar, vertel maar. Wat speelt in die mooie liedse kop? Als de beukers een keer op een praatstoel zitten, vertellen ze programmamaker Fijn van der Meer de spannendste verhaal. Sjema. Vertel! Waar wil je me wat leuks vertellen? Ik vind het wel leuk iets te vertellen. Ja, Ja. is wel leuk. De brandspijt. Ja, dat mijn Peppers in Hoortingbrongen is go. Tatu, tatu, tatu. Heel een verhaal. Nou, vertel me. Nou, mijn Beppe hier het eten opsteen van 1 uur toen vanmiddag lekkere groentesoep. En toen is het verbrand en toen is de vloer omrond. Wat is er onderhangen? De brandspijt maakt er langs. Er is een grote brand. Ik kan er net meer in wennen. Nee? Nee. En is dat lang niet? Ja, best wel. En waar vinden die Beppe nou dan? Nou ben ik mijn Beppe in Harkema. In een oorhoes. Ja. Beppe Loekje is doof. Wat hè? Beppe Loekje die is heel doof. Wat is toen? Beppe Loekje die is vet doof. Beppe Loekje. En die Beppe is al heel oud. Ja, bijna 50. Bijna 50. Zij is vet oud. Ze is nog een oude Beppe. Wat vind je het lekkerste wat Beppe maakt? Sprutjes. Sprutjes? Echt weer? Ja, maar sommige sprutjes net. Want die maken mijn tanden altijd en die vind ik net lekker. Nee? Mijn Beppe kan zo lekker door meidje. Maar ik weet net hoe. Vind ik vies? Ik kijk. Hoi tante. En hoe oud is een oude Beppe dan? Het is een oude Beppe. Die haast Jochen toch gebeurd. Gewoon, die tante maakt het, die ben het riep. Ja, lust haast niks. Ja, beemstammen. Bleh. Wat maakt ze oorzaak? Nou, de sprutjes met riep beheersen. Is toen dikke beemstammen? Ja. En hier vindt spinazie heel lekker. Vind ik vies. Maar zo doen we, anders vind ik het ook net lekker. Dat niet bij ik. Heerlijk! En ze moet de tijd duren. Wat zie maar? Tijd duren. Tijd worden? Ja. Wat is dat? Ja, dan mag ze plannen stampen. Plat stampen? Ja. Waarom moet paken met daar? Dan ga je dan een paar keer heen. Nou, Beppe Loekje? En dat heet tijd worden? Ja. Oh, dat koe ik net. Ze weet altijd tijd worden. Wij slagen erom. Is lekker. Ik mijn pakken heel goed gedaan. Dan gaat op de groene leiden mooi een bal te sliepen. Maar Beppe werd het net meer bij paken? Nee. Maar soms gaat ze wel eens een keertje in de paken daar. En hoe vindt paken dat? Nou, wel goed. Mooi slippenbal en mooi door te slepen. En mooi lang te slepen. En mooi auto te slepen. En mijn paken werkt in de magazine. Mooie tafel en mooie kachel. En mooie bal. En veel net meer. En mijn paken die doet dat niet heel grappig. Wat doet er dan? Nou, vaak wil hij gewoon achter hem bij de stoel zitten en dan kietel ik hem gewoon. Dus nee, maar dan zou je straks een ticketje dan.
Ja, hoe kennen dat toch zo'n goed ticketje doen is? Nou, ik heb het erin. Ja, Hutters. Oh nee, wie ben Hutters die, hè? Pakt er die wel eens? Nee. Niet zingen. Niet zingen. Nee. Verleend pakken nooit achter die moon om je hem te pakken. Nee, ja. Dan moet ik Hutters komen. Ja. Hutters komen. Dan ging ik zeggen... Hut. Zei je, kom hier eens even, als ik die pakken. Nee. Wat voor schoon ben dat? Nou, Hutters komen. En dat ken ik nou net. Ook is ze het rennen. Ook is ze het rennen. En dat ken ik nou net. Is nou alweer pakken? Nee, hè? Nou, pak me dan. Oké. Ook is ze het rennen. Ze het ken ik nou net. Ook is ze het rennen. Ook is ze het rennen. Ze het ken ik nou net. Ja, nou hakt die. Nou bist de klos. Nee, laat me gaan. Ik wil weer vleenen. Oké, dan ligt die wel los. Ook is ze het rennen. Ook is ze het rennen. Ze het ken ik nou net. Ook is ze het rennen. Ook is ze het rennen. Ze het ken ik nou net. Ook is ze het rennen. Ook is ze het rennen. Ze het ken ik nou net. Ook is ze het rennen. Ook is ze het rennen. Ze het ken ik nou net. En waar vind je hem had de allerliefste pakken hebben? Negen. Ik heb het 12. Ik. Ging je hem wel eens naar de Toske dokter? Ik Ja? ken het. Wat is meneer Wolf? Ik ben een meneer. Best ouwe meneer? Ga je hem wel eens bij de Toske dokter geweest? Nee, ik niet. Nee, Silke had wel een keer bij de dierenarts geweest. En wat hier die al je dan? In de stofmachine. En wat die er dan? Die zeg in de moeder en wat die er dan? Alternate gatjes zitten. Silke. Silke? En waar is Silke? Wat is dat? Dat is uw hondje. Oh, is dat die hem hoentje? Ja. Nee, deze mevrouw. En hij een een gatje hoor? Ik wel. Ik nooit. Nee? Ik krijg altijd een prinsessenvullings. Prinsessenvullings? Wat ben dat? Vulling die maakt je de gatjes verteegt. Wie de tandarts? Ja? Daar hier, kijk een keer west. Ja? Maar waarom heet dat dan prinsessenvulling? Nou, dat kan je zelf kiezen. Jongetjes die krijgen riddervullings en de vankers krijgen prinsessenvullings. Dus die gang net zo, maar dus die gang zo. En dan, hoe is dit? Oké, maar wat is dat oorzoon dan, een prinsessenvulling? Wist dat ik? Nou, die is minder staffig. Die oren van de jongetjes, die is staffiger. Oké. Dus die van u is die staffig net. Die blootert gewoon. Toen is de schraven dat een beetje gek viel. En toen is dat ding, zo'n wijsje hier, zo in de wang dingen. Ja. Vond ik het een beetje gek. En die van de jongetjes, die valt er samen gewoon uit. Dan maakt ze weg. Ja. Nou, dat buisje, dat hield hun nooit te zien. Dus ons kon hun net zien waar dat toskwie. Of doet het dan dat is dat om de jonkies te pleien? Ja. Hé? Ja. Denk je het al? Nou, dat weet ik niet. Dat denk ik wel. U had het wel liggen hieronder wat een ijzeren. Daar hebben we Dat is doorgeschreven. zo'n speakers. Zo'n speakers.
Had een paar soort speakers. Nou, dat kennen. Speakers in natuurlijk, dat ken het. Denk een grapje. Mijn pa had soort, weet ik net, soort speakersje. Zo dit Soort speakers. letting. Ja. Ik denk dat het alle speakers insloegen met de hamer. Besteedt net. Wat net? Speaker in de tosken. Nee? Nee, want tosken winnen van Stien. En er zit glazuur op. Dus dat kennen. En een speaker is van ijzer. Dan kan ze me zo uitlokken en erin. Mijn web had een gouden task. Ja, wie hè? Misschien vissen dat we mooi steen. Hast du een wiebeltos? Ja. Ik maar die zit vast. Dat is jammer, want het is een hele dure tos, denk ik. Ik denk dat de tandarts die er niet in had, denk ik. Sjoe, dat is hard. Bij de Toske dokter, Ja, maar waarom? die zocht naar het gebit. Had er in de kiezeltos, kiezeltos, kiezeltos. Kat er in de kiezeltos en nog een katje zit. Sjoe, dat is hard. Bij de Toske dokter, mooi de molenwiet. Hij is een flinke vent. Hij kijkt als de kleren zijn, kleren zijn, kleren zijn. Hij kijkt als de kleren zast, vers al iets bezint. Mooi. Dit net zeer? Nee, maar ik had er toen wel een tusken gekregen. Welke? Die of de nijst? Deze. Oké. Nou, als ik mijn moeder misschien niet heb, dan misschien valt dan mijn wiebeltosker wel uit. Eet je een appel, dan komt er hartstikke net los. Dom. Dom. Hast du mijn hoes kregen of had de tandarts hem houden? Nou, ik had mijn hoes gekregen. Nee, dan moet ze vlees eruit halen, want er zit vlees tussen. Maar dan, kraai uit. ja, maar Kraai al? dan krijgen we het in de waskammer hoes. Wat verstek je vlees weer dan? Pik? Gewoon vlees. Een hamburger. En wat had ik dan met die? Onder de kersen lezen? Ja, alleen nog als ze er tussen krijgt. Dan maar Als dan. ze onder de kersen En wat gebeurt er dan als men de kerst lijst? Komt de vee uit. De tandenvee? De tandenvee? Ja. Die neemt hem dan mee. En dan krijg dat is dan net zo echt. Dan krijg je het van in hartje met hem gewoon. En had iedereen wat oors van die plaklijn? Nee, die maakt het een tuskeketting van. Een toskeketting? Ja, dat is de tandenvee. En wat zou de veearts met doen? De veearts besteedt me. Ik ga hem op nog. En ik ga hem op. Ik ga hem op. Ik ga hem op. Een mop. Een mop. Waarom dat iedereen de pet had, zelfs de koning? Waarom doet iedereen de pet of zelfs de koning? Ja. Dat weet ik niet. Voor de kapper. Voor Doskin die het hier naar boy, meidje. Maatje, nou, geen grap ken je mop. En ik heb nog eentje. Welke bel kan net tringelen? Een snatterbel. En ik heb nog een. Dan vertel. Ik moet hem even weer... maar het is een hele lange. Dan vertel maar. Ima zit in de wc en Moe zit in de wc. En alles zit in de wc, maar behalve de stoute moes net. Er zijn twee man, één keer het pisje, één keer het poepen en de andere keer het douchen. En dan gaat ze naar de dokter. Dan zou je de eerste
dokter, ik ken het beetje. Daar hebben we de pilletjes voor. Dan gaat die met de pilletjes naar je hoofd en dan komt het voor de binnen. Dokter, help me, ik ken het poepen. Dan zei de dokter, daar heb ik wel pilletjes voor. Dan komt het treden binnen. Ik ken het, dokter, help me, ik ken het douche. Nou, dan zei de dokter, daar heb ik wel pilletjes voor. Dan gaan ze alle in naar je huis. Dan zei de eerste, ik neem het net in. En die oren zetten hoe ik net in en die zetten hem in de kelder. En was die oren moest weer in nemen. Maar wat staat er dan? Dan is er een moes die tja tja tja. Tja tja tja. Tja tja tja. Ik kan heel goed zagen. Dan maakt zo'n plank en die ligt dan en dan dus zo'n ding. En die doet dan vast en dan zagen ze en dan had zo'n plankje eraan. En wat zaag je hem dan? Hout. Maar als heel zacht zaag je, klak. Nee, heel hut. Nee, dan lukt het net. Echt goed. Maar als die bimmel of zaag je. En hoe ken je dat zo goed kist, Niels? Van die heid leert. Heen en weg, zeer je mooi de seren. Heen en weg, ik zeer je in het hout. Heen en weg, zeer je mooi de seren. Zeer je is net makkelijk, ja. Zeer je mooi de seren. Heen en weg, show eens wat ik doch. Heen en weg, zeer je mooi de seren. Ik zeer je het plankje met stro. Ik is net ijzer zaadje. Ik is net ijzer. Nee? Ja, dacht ik wel. Nee. Dat kennen. Ijzer maar lasje. Nette. Dat kan nette. Ik ken net oors. Kun je het net zagen? Nee. Ik dacht misschien wel mijn ijzer zagen. Nee, dat kennen. Dat bestaat me. Hoe mag dat dan een stukje dragen? Lasje. Dan doe je er een stukje aan, toch? Nee? Concentraal. Ja? Want je kan zo'n lasje verstellen, hè? Oh. En hoe doe je dat dan? Nou, er staat wel... Wil je er een stukje af of wil je er een stukje op? Dat staat er gewoon op. Oké. Ga je hem staan thuis? Nee, mijn omke. Ja? Die werkt. Ik ga een hoen. Ga je toch een hoen? Ja. En hoe heet die hoen dan? Laxie. Wat is er met je? Heb je pootjes in gedaan of zo? Praat Nederlands in de hoen. Ja, Waarom? omdat die hoen niks Nederlands praat. En maar lang hier of kwart hier? Nou, een beetje lang hier, een beetje kwart hier. Hier is een famke. Is de famke? Ja. En had er de stut aan de voorkant of aan de achterkant? Praat die hoen ook Nederlands? Ja. Hoe doet hij dat dan? Zo doet hij. Maar hij kan niet in het echt praten. Want dat kan ik alleen maar. Achterkant. Het is best grappig. Het is echt leuk. Ik heb was 3 cavia's hoor. En eerst die de ene
toen weg en nou weg. En waar ben je nou alweer dan? Onder de koon, begraven. Stefan, moet je nog wat vertellen? Nee. En toen heeft de vinger omheen. Dat was niet Maar het had ik nog vestjes. Ja, maar het. Geen vestjes? Nee. Want ik vind oorwasje net leuk. Dus dan wil ik graag als het oorwasje vanzelf koelen. Moest ik nog koffie injetten? Nee. Ja. Echt? Ja, echt. Ik wil alleen wel eens een keer mijn mem helpen om af te wassen. Oorwassen. Ja? Oorwassen. Ja. Maar de hand, daar gaan we de machine voor. Daar heb ik geen machine voor. Maar dan gaan we nog wat. Net oorwasje, maar wel oordroegje. Toen ik het over je altijd samen het skin wie alles. En wie begon nog best. Dus, zat eerst en dan weer de oorwas klaar. Ja, zo. Yo, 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 spetter, spetter, spat. Yo, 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 spetter, spetter, spat. Yo, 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 spetter, spetter, spat. Spetter, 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 spat. Smarrig is het plat, de leppel en de varken. Vies binnen het pandje en het kopje. Ik was je bij de mooi een wassel en warm wetter. In het afwastopje. Afwaskje, spitter, spetter, spat. Afwaskje, zag ik dat. Afwaskje, spitter, spetter, spat. Afwaskje, zag ik dat. Yo, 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 yo. Smarrig is het wat, de leppel en de varken. Vies binnen het pandje en het kopje. Ik was je bij de mooi een wassel en warm wetter. In het afwastopje. Afwaskje, spitter, spetter, spat. Afwaskje, zag ik dat. Afwaskje, spitter, spetter, spat. Afwaskje, zag ik dat. Yo, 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 spetter, spetter, spat. Yo, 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 spetter, spetter, spat. Yo, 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 spetter, spetter, spat. Spetter, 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 spat. Soms toch wat met de hand en soms toch wat met de machine. Gaan we de wollenmachine voor. Ja. Dus je bent wel heel flink al, ja. Ja. Wat meneer Krijker zei. Ik zei dus dit ze krijgt zelf het in zelf weg, hè? Ja. En wat zei je, kreeg dan? Dat weet ik niet meer. De fiets is stuk al. Maar dat heb ik zelf dingen. En weet je met hem dat wel? Nee. Dat is toen het zelf niet in haast. Nee, dat weet ik niet. Maar dat je hem nou dit voor televisie ziet, wat dan? Ze stuurt nooit op deze zenders. Als ik dat zie, dan doe ik de televisie even opzagen. Dat is het ook van die. Ik vind het wel gezellig hier. Hoi Beppe. Ik denk wel. Ja. Scheppen. Kun je ook goed scheppen? En heel goed opscheppen? Ja. Eten? Ik zie mijn mama. Ik eet net. Kijk maar. Ik ben niet terug. Ik ben een ster. Ik ben een popster. Ben je toch een popster? Ja. En wanneer ben je een popster? Nou,
Jood.